Boukje, ja, dan mag hij thuiskomen, ja. Boy, je moet thuiskomen, hoor. Dan denk ik, jongens, hoor op. In het acteren maakt het door het algemeen net zoveel verschil of je nog Fries of Nederlands praten. Maar er zijn bepaalde stikken, skruwers, die het in het Fries mooier zijn. Dat zit op een of andere manier dan ik dichter bij mij. Dan is het als kerst het beeld of het gevoel of krijgt wat beter rijtje als in het Nederlands. Dat leidt onder de groen, dat leidt onder de boeien. Mijn dochter zei het vaak van, dat je me niet wat beter Fries kunnen leren. Dat zie ik wel door hadden, maar dat is net gebeurd. En dat nemen ze me ook weer af. Tweetalig opgevoerd worden is heel goed. Je leert de taal vielen en pruwen. Vroeger doe ik het Friese lesje op school. Dat we in de pret horen, want dat vond ik totaal niet belangrijk. Omdat je mij Fries te krijgen krijgt in mijn Shakespeare, in het Ierlandspul. En dan merk je gewoon hoe mooi het is. En ik vind het heel wichtig dat het bestemd doet. En ik vind het ook gruwelijk spittig dat vooral jongeren de grammatica vergeten. Dus het Fries kon praten, maar mijn Nederlandse grammatica. En dat scoort me soms niet. Voor ouders met Lietse bijn en ouders die het Friesktalig binnen, sinds ik vind praat alsjeblieft Fries in die bijn. In Hoes en op straat in Friesland wijnen. Dat Nederlands komt wel. Dan krijgen ze hun het taalgevoel en het begrip over taal krijgen ze het van thuis mij, omdat het is een memmentaal. En ik ga dan wel eens om me heen en dan praten die ouders Nederlands met die band en het slaat nergens op. Boukje, ja, dan mag hij thuiskomen, ja. Boy, je moet thuiskomen, hoor. Dan denk ik, jongens, hoor op.